mololo, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Glorie aan Zamba Jezus. za bien. God is goed. Zamba za bien. God is goed. Zamba za bien. God is goed. Mololo, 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 mololo. Totomboli maboko na biso likolo. Peto bandiko bonde la pona tina parole de Dieu. We heffen onze handen op en we bidden voor het woord van God. Tobonde biso so tombola voix nkolo Yesu Christ ayoka mongongo nayo. Hef je stem op, laat de Heer jouw stem horen. Zambe na bomoi tolingi koyoka liloba no na bomoi. Sans liloba na yo tokolonga te nzambe. Liloba nde muinda, liloba nde nzela, liloba nde eza kopesa biso elonga. Tika message alele bakozwa. Vi na kati na ngape na moyo kinyonso. Maloba na pema na bomoi. Oyo eza ya bomoi te na mosika na biso na kombo na Yesu. Nandimisa misolo ete nkolo za na contrôle na nyonso. Au nom de Jésus tobonde libongo. Pe libota mobima na nzambe tolobi elongo. Amen. Amen. Betela Yesu Kristo maboko, betela ye Klap voor de maboko. Heer, klap voor de Heer. Abongi na kembo, abongi na kembo. Hij is alle glorie waard. Amen. Amen. Esengweza? Is er blijdschap? Est-ce que toza na hôpital là? Zijn we in een ziekenhuis hier? Motaza na soin intensif aza? Is er hier iemand Est-ce in que een moto intensive moko aza na care? nkoma wa? Is er hier iemand in een Bisoso coma? toza. We zijn hier, Enfant. we zijn hier Nanguya allemaal. nani? Mololo, mololo. Wow. Tovandi biso nyonso. Laten we zitten. Kolo lokwa tiki biso na bomo, il faut tolakisa pe nzambe na biso ke toza na bomo. Nu God ons het leven heeft gegeven, moeten we ook laten zien dat we levend zijn. Bien-aimé message alelo ezali kaka titre ngo muke. Mijn geliefde, de bericht van vandaag heeft een kleine titel. Mais sozo tambola na nzambe titre oyo tokoyoka lelo ekobando tambolaka na yo tango nyonso bitumba nyonso pe na makambo nyonso koyi. Maar als je met de Heer wandelt, zal deze titel altijd met je zijn. In elk gevecht en in elke situatie in jouw leven. Amen. Amen. Balance biso sujet. Yaga amen. Het is alleen maar. Men kaka men. Maar, simpele maar. Muke hè? Is klein hè? 4 chiffres. Maar 4 letters. Mais ça impact na vie ya moto tango zo tambola na nzambe. Maar het heeft een impact in je leven als je wandelt met de Heer. Parce que mokili oyo nazo yeba lisusu papa na biso azaki soko pesi ye bonjour. Want het was zo met mijn vader wanneer ik hem hoi zei. Réponse ne ezalaki tozo bundaka na mokili. En zijn antwoord was altijd, we zijn aan het vechten in deze wereld. Po ayebaki ke mokili eza makambo ebele. Want hij weet dat in deze wereld heel veel dingen gebeuren. Bien aimé chiffre oyo, mo oyo. Dit woord. Me oyo. Maar, deze maar. Ekobimo lelo simba yango po mokili oyo eza na makambo ebele pe yango tango eza ko intervenir ekosala mosala na. Je hebt dit nodig aan, houd vast, want deze wereld heeft heel veel dingen en wanneer je het nodig zou hebben, zit het voor jou werken. Mais elingi kolobani. Maar wat doet het zeggen? Bien aimé soko moni moto. Als je iemand ziet, employer me. als je iemand ziet die maar gebruikt. C'est-à-dire abandaki koloba. Dat wil zeggen dat hij begon met praten. Pe sikoyo phrase silite acheme. Zijn zin was nog niet voorbij, maar hij zet een maar ertussen. C'est-à-dire na mewana oye koya na sima ezali lokolo ezalaki liboso te. Dus dat wil zeggen dat wat hij in het begin heeft gezegd niet hetzelfde zal zijn nadat hij maar heeft gezegd. Me intervenaka kaka na tango oyo ezali opposé na oyo ezalaki o moto azalaki koloba. Het komt alleen voor dat wanneer hij iets anders gaat zeggen dan wat hij waarvoor zei, dat hij de maar gebruikt. Me eyaka kaka na opposition na oyo ebandaki. Soki me koti oyo ekolanda ekokani te na oyo elobamaki liboso. Maar wordt altijd gebruikt om weer een andere kant op te gaan. Als de maar wordt gebruikt, kan hij niet hetzelfde zeggen als wat hij mee is begonnen. Soki na lobi boye. Als ik het zo zeg, een voorbeeld. Lilala oyo. Deze vrucht Kitoko. is mooi. Na libanda. Van buiten. Maar. Tango na lei ea na sukalite. Toen ik het at, had het geen suiker. Halleluja. Amen. Lilala ezaki kitoko na libanda. Deze vrucht zag er mooi uit van buiten. Munene kitoko. Hij zag er groot uit. Metango na lei. Maar toen ik het at,
sukali eza te. was er geen suiker. Sukali nde moto ezangi wana eza o eza na nguya koleka monene ya lilala. Est-ce que vous comprenez? De suiker heeft meer kracht dan hoe groot de vrucht er eigenlijk Magre uitziet. ezaki monene, magre na libande ezaki kitoko. Ondanks dat hij er van buiten groot en mooi uitzag. Maar Lokwa sukali eza te. omdat er geen suiker is, Na kubwaka lilala. ga ik deze vrucht gewoon weggooien. Halleluja. Amen. Mwana moso aza très gentil. Een dame die heel aardig is, maar songi. ze roddelt te veel. Halleluja. Amen. C'est-à-dire gentillesse ya mwana moso oyo ekolobela isu bato eloko te. Dat wil zeggen dat haar liefdadigheid niks meer zegt voor Parce mensen. que meye kokotisa likambo ezali opposition ya gentillesse na ye. Omdat de maar ervoor heeft gezorgd dat ze zullen zien dat zij niet aardig is. Donc so moto amoni ye so bozalaki koloba so bomoni ye wana zoya bino so bovandi nye. Dus wanneer jullie haar nu zien aankomen, zeggen mensen onder elkaar, oh, kijk, ze komt vrij, ze komt, zij rustig. Al komt ze jullie laten lachen, jullie weten dat zij heel veel roddelt. Ik was heel erg blij met deze zout. Maar toen ik het in mijn eten had gezet, was er geen smaak meer. Er was geen smaak. Hoe ga ik dit nu eten? Halleluja. Amen. Mais oyo tokolobela lelo. De maar waar we vandaag over zullen praten. Mijn geliefden, jullie moeten weten dat in deze wereld komen we in veel moeilijke situaties terecht. Maar wanneer je wandelt met jouw Heer, alles wat de vijand in jou en mijn leven wil doen, ze kunnen het plannen op de manier hoe ze willen. Ze kunnen alles doen. Maar de God die met jou is dag en nacht, nadat ze hebben gedaan wat ze wouden doen, jouw vijanden, zegt God, jullie hebben het gedaan, maar het zou niet lukken. Halleluja. Amen. Bosali yango. Jullie hebben het gedaan. Menga Nzambe na lobi. Maar ik God zeg, het zal niet werken. Directement oyo nyoso banguna basalaki. Gelijk alles wat ze hebben gedaan, is het in het water gevallen. En het is 0 geworden. Omdat God heeft gezegd, maar het zal niet lukken. Dat het zal niet lukken heeft kracht, omdat God zelf heeft gezegd dat hij het gaat doen en niemand kan de woord van God veranderen. Natango makambo nyonso tu banguna bakoluka. Natango nyonso tu bajan ya diable bakoluka na ndenge nyonso. Tika tu bango bakosala zambalo balobi me ekosimba te. Laat God altijd het woord maar gebruiken wanneer jouw vijanden iets hebben gedaan tegen jou. Dat de Heer altijd kan zeggen, maar het zal niet lukken wat jullie hebben gedaan. Halleluja. Amen. Premier point. Eerste punt. Menanzambe tambola. De maar van God zorgt ervoor dat het iets werkt. Na nyonso ekoyela yona bututo na mooi. Alles wat jou dag en nacht kan overkomen. Nzamba chelome. Dat God maar kan zeggen. Na o tu banguna basali nzamba ya kotia me asala opposition na o nyonso bango balingi. Dat God altijd de maar mag gebruiken, dat het tegenovergestelde mag gebeuren van wat hun willen. Joseph vendi. Jozef verkocht. Genèse chapitre 37 le verset 28. Genesis 37, 28. Et Genèse chapitre 41 le verset 39 à 41. Genesis 41, 39 tot 41. Bien-aimé Joseph alamuki mokolo moko. Mijn geliefde Jozef werd op een dag wakker. Akoyebisa bandeko na ye. En hij zegt tegen zijn broers. Namoni ete tozalaki na katikati yelanga. Het leek alsof we in een tuin waren. Maar moto na moto azalaki na liboke na ye. Iedereen was met zijn eigen aanbidding bezig. Me oyanga liboke. Oyanga Joseph liboke nanga. Liboke. J'aime. Mijn pakketje al wat ik bij me had. Halleluja. Amen. E bandi kotele me eke mulai
nazwi. van mij werd heel groot, wat ik had Mais oya ontvangen. bino etikali kaka mikuse. Maar die van jullie, die bleef gewoon klein. Pe esuki bongo te efukameli ngai. En het bleef niet daarbij, het ging mij aanbidden. Alleluia. Amen. Bandeko Joseph bayoki kanda. En de broers van Jozef werden boos. Olingi oloba nini? Wat wil jij zeggen? Okodomine. Dat jij ons gaat domineren Likolo na biso. over ons. Joseph alobaki kaka ndoto. Jozef legde alleen zijn droom uit. Me bango ba trepete yango. Maar hun hadden het slecht vertaald. Pesanga amen. Amen. Deuxième ndoto ye lisusu. De tweede droom kwam weer. Abi lelo lisusu na loti. Hij zegt, vandaag heb ik weer gedroomd. Namoni lune, la lune. En ik zag een maan. Namoni soleil. Ik zag de zon. Namoni 11 étoiles. Ik zag 12 sterren. Eye kogumba melangai. Die kwamen mij aanbidden. Batombuki En makasi. ze werden heel erg boos. Yo kanisi nini? Hij zegt, wat denk jij nou? Oko gouverner biso? Dat jij de baas over ons zal zijn? Batombuki Ze makasi. werden heel erg boos. Me ya zoloba kaka bendoto. Hij zegt alleen zijn droom. Alléluia. Amen. Bien-aimé ememi ngambo. En het werd echt een probleem. Ya zoyeba te nzoka nde bandeko ne deja basi bakotisi jalousie pe haine na kati na Hij bango. wist nog niet, maar zijn broers hadden haat en jaloezie in hun laten opkomen. Mokolo moko bandeko ne bazalaki te. Op een dag waren zijn broers er niet. Tata na ye Jacob akotinda ye. Zijn vader Jacob stuurt hem. Kende kotala soki baza bien. Ga kijken of je broers wel oké zijn. Alléluia. Amen. Joseph azoya. Jozef komt Na pensée na ye. in zijn gedachten. Na ya kotala ba grand frère na ngai. Ik ga gewoon mijn broers Ndenge zoeken. nini baza na santé. Hoe ze het maken Pe musala ndenge nini en ezotambola. hoe het werk voor hun verloopt. Bien-aimé tango Joseph azoya na mosika. Maar toen Jozef van een afstand kwam, Bandeko ne bamoni ye. zagen broers hem. Babandi sikoyo kokomplote. Ze begonnen een complot. Bien-aimé tika complot nyonso to banguna no bakoki kosaela yo. La- Tika nzambe aloba me bokokomplete me kosimba te. Laat elk complot die tegen jou wordt opgesteld, dat God zeg maar opstaan en mag zeggen, maar jullie complot gaat niet lukken. Ponda bango baboma ye kaka. Want ze wouden hem alleen maar vermoorden. Tala feze ya bandoto ye wana zoya. Kijk, de dromer, hij komt nu. Tokoboma ye tokotala esika bandoto ekouta. We gaan hem vermoorden en dan zien we wel waar de Tokomona droom esika vandaan bandoto komen. ekokokisama. We gaan zien welke droom die wel Joseph vervuld wordt. azoyeba te. Jozef die wist Nalingi niks. na bisoke eza na bato mosusu yo oza na mosika basi bamoni yo bazokomplote mpono me yo ozoyeba te. Er zijn mensen, je ziet ze van een afstand en ze zien jou. Ze hebben iets tegen jou Tika bedacht, maar posa ze na wisten bango het niet. ekokisama te nzambe atyelo me esimba te. Dat hun werk zich niet mag voorkomen en dat God maar mag zeggen. Alleluia. Amen. Joseph apusani. Jozef komt dichtbij. Kokoma komi. Hij komt. Alobaki ata koloba te. Hij zei niet eens iets. Akamwi. Hij schrok alleen. Bapasoli elamba. Ze hebben zijn kleding van hem Babotoli gescheurd. elamba. En ze hebben zijn kleding van Joseph hem aza gepakt. comprendre te nazomeka nano korealize. Aza comprendre te qu'est-ce qui se passe. Jozef die begreep niks wat er aan de hand was. Eza na makambo mosusu basalelaka biso ya mabe. Er zijn slechte dingen die ons overkomen. Ozoluka comprendre me ozo comprendre yango Je te. probeert te begrijpen waar het vandaan komt, maar je begrijpt Parce het que niet. haine na jalousie Omdat er haat en jaloezie, ememaka kaka moto abanda kopose baacte ya mabe vis-à-vis na yo. dat zorgt alleen voor dat mensen slechte dingen doen tegen jou. Alleluia. Amen. Bien-aimé bakangi ye. Ze hebben hem gepakt. Moyen baboma eza te. Ze kunnen hem niet vermoorden. Ezalaki riben te moto alobaki boboma ye te bozindisa na libulu. Het was Ruben die had gezegd, vermoord hem niet, maar gooi hem maar gewoon in de put. Me nzambe nde moto akotaki na kati ya riben. Maar dat was God die in Ruben was gekomen. tika nzambe atiaka me na nyonso badiversaire no bakoluka. Daarom zeg ik dat God altijd maar moet zeggen met alles wat jouw vijanden willen doen. Libulu akoti. Hij gaat in de put. Mai eza te. Er is geen water. Libulu eza na eloko te. De put is Bango leeg. bavandi Hun zitten bazolia. en ze zijn aan het Ye eten. aza na libulu. Hij is in de put. Me baza tata moko. Maar ze hebben dezelfde vader. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Yango nga na kamwaka na ngai te. Oba te tobimi libulu moko Daarom tobimi ben ik tata nooit moko bongo verbaasd. esai nini. Eya likamba semence. Ik ben nooit verbaasd al zeggen ze dat we van dezelfde vader komen. Het is iets van een offering. Alleluia. Eya likamba semence. Het is een offering. Epe nalobaka ngo toujours Paul liwo ekota na se na moyo yaki bato bazalaki mama moko tata moko. En hoe de dood in de wereld is gekomen, komt door mensen die dezelfde ouders hebben. Abel na Kayen tata na bango Adamu mama na bango Eva. Kain en Abel hebben dezelfde vader en moeder, Adam en Eva. Mais semence ezaki moko te. Maar ze hadden niet hetzelfde Mon maître gezaaid. kota na se na mokilo yalaki mutu aza mama moko tata moko. Donc botalaka bato libanda te. Ebanda nano na katikati ya bato babimi lipumu moko.
De dood is begonnen met de mensen die dezelfde moeder en vader hebben. Je moet niet altijd naar buiten kijken. Oya zana kata libulu kuna Joseph kuna mayezate bango bazolia bazata tata moko tata bango Jacob. Degene die Jozef in de put hadden gegooid waar geen water was, waren dezelfde vader en moeder ze hadden dezelfde vader Jacob. Tala siko Ismailite bazalikoya. Kijk naar de Ismaëlieten die komen. Ze komen en ze gaan langs. Ze wisten niet wat ze met Jozef moesten doen. Juda zei maar. Het gaat nergens goed voor als ze hem vermoorden. Dat was God die sprak door Juda heen. Kijk, de Ismaëlieten die zijn hier. Hun gaan altijd dingen verkopen. Mama bita le verset 28. Amen. Au passage des marchands madianites, ils tirèrent et firent remonter Joseph hors de la citerne. Et ils le vendirent pour 20 cycles d'argent aux Ismaélites qui les menèrent en Égypte. Alléluia. Amen. Bazolubola Joseph, bazobimisa na kata libulu Joseph alobi anabiki. Jozef wordt uit de put gehaald en Jozef denkt, ik ben gered. Je denkt soms dat mensen jou helpen, maar het is juist om jou nog erger te laten vallen. Halleluja. Amen. Want toen ze hem eruit hadden, dacht hij, ik ben gered. Laat me teruggaan naar mijn vader, hij heeft me op iets moeilijks uitgestuurd. Maar ze waren hem nog dieper aan het laten zinken. Halleluja. Amen. Hij kwam eruit, maar ze hadden al iets afgesproken met de Ismaëlieten. Door maar 20 stukken geld. Hun eigen bloed, een heel mens is gewoon gegaan. Het kledij wat ze van hem hebben afgepakt hebben ze genomen. Dus Jozef die gaat gewoon in zijn ondergoed daar naartoe. Hij gaat met een blote borst. Enchaîné parce que eza esclavagisme azokendo sala ngo in Egypte. En hij gaat ook nog in kettingen, want hij gaat een slaaf zijn in Egypte. Bien-aimé. Mijn geliefde. Soko tali na kata internet tokondima teke bato baza famille moko. Amen. Als je dingen ziet in het internet ga je niet geloven dat ze dezelfde familie zijn. Soko tali makambo bato bazali ko sala bandeko na bango okotika la monoko polele. Als je ziet wat mensen hun eigen broeders aandoen, dan zul je verbaasd zijn. De kinderen van Jacob hebben hun eigen broer verkocht. Jozef die gaat met een blote borst en in zijn ondergoed daar naartoe. Gaat in kettingen ook naar de slavernij in Egypte. Maar ik wil iemand zeggen deze middag. Het maakt niet uit wie het is als zijn jullie in dezelfde familie. Zelfs als ze jou verkopen. Al hebben ze jou verstoten en verlaten. Weet dat je niet alleen bent, je bent met God. God zal maar zeggen. Halleluja. Amen. Joseph Jozef is aan het gaan en aan het huilen. Maar Maar Jozef is niet alleen. Jozef is aan het gaan met God. Jozef is aan het gaan met degene die de hemel en aarde heeft geschapen. Halleluja. Amen. En van ver zijn vader Jacob. Ze hebben hem ver van zijn vader gezet, Jacob. Jacob is iemand van de... Jacob is van vlees. Maar met wie Jozef in slavernij ging, is boven Jacob. Hij heeft Jacob gecreëerd. Hij is de vader van alle vaders. Hij is geen vlees. Hij is geest. Il s'appelle le Tout-Puissant. Hij is de Almachtige. Dat is wat ze jou aan kunnen doen. Laat hem maar van God maar komen. Want de God die een leven is samen gaan we nieuwe dingen zien. En hij zal onze vijanden vernietigen. Halleluja. Amen.
Joseph akei bien-aimé. Jozef is weg. Akomi kuna na kati Egypte. En hij is in Egypte Na aangekomen. Genèse chapitre 39 le verset 1 à 2. In Genesis 3 en 39 in de eerste Ekomi vers ekuna komt hij daaraan. bateki epa ya officier o babengi Potifar. Zij hebben hem verkocht aan een officier die de Potifar heette. Bible ebisi biso prite batekaki ye. Zij hebben niet gezegd hoeveel hij Mais is na yebi verkocht. lokola bandeko ne batekaka ye 20 cycles, hè? Maar ik weet dat zijn broers hem voor 20 stukken goud hadden Donc verkocht. Potifar tamuso asombaki ye na 25 cycles. Dus misschien had die Potifar hem voor Bon, 25 il stukken faut goud batia moi verkocht. matabisi. Want ze moeten een beetje de prijs omhoog gooien. Alléluia. Amen. Joseph a commis qu'on s'allait pas Potifar. Jozef begint te werken bij de Potifar. Mais Maar, malgré nazo s'allait pas Potifar, ondanks dat ik werk bij de Potifar, le verset 2 in de vers 2, na Genèse chapitre 39, in Genesis 39, Bible lobi l'Éternel était avec lui. Mololo. zegt de Bijbel dat God met hem was. L'Éternel était avec lui. God was met hem. Malgré na katandako ya Potifar. Ondanks dat hij in het huis van Et Potifar puis was, besuki wana te. het was daar niet voorbij. Elobi bonté na Nzambe. De goedheid van God Prospérité. en de voorspoedigheid van God Ezalaki ko accompagner ye. was met hem. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Moi sa Potifar bina otika moto bote. De vrouw van Potifar zei, ik ga deze niet zo achterlaten, deze persoon. A proposer ye buzoba. Ze heeft hem domme dingen voorgesteld. Joseph wa banga kanzambe. Jozef die had echt een vrees voor de Heer. Malgré na domestique awa. Hij zei, ondanks dat ik een dienaar hier Mais ben, na kati nanga. maar in mij, nee, Aza moto mosusu. ben ik een ander mens. Joseph wa boy. Jozef heeft afgewezen. Akoko sele makambo. Hij liegt tegen hem. Alléluia. Amen. Bible lobi mobali na ye. Ya Bahar- Potifar akotwa Joseph akotise na kata prison. De man van de Potifar had Jozef gepakt en in de gevangenis gegooid. Alléluia. Amen. Babi bakotisi na kata prison. Hij was in de gevangenis. Prison mosusu te. Geen andere gevangenis. Kaka sikoyo basali ya roi mibale bazalaki wana. Alleen op de plek waar de twee koningen hun dienaren Samba waren. yebi ko débrouiller na nyonso tu omba nini. Bakoyi ko luka ko se pa no po faire sortir yo. God weet hoe hij het moet doen om jou weg te halen op elke plek waar jouw vijanden jou hebben Akoka gezet. kende na prison mosusu bien aimé. Hij kon ook naar een andere gevangenis gaan. Metala nzambo ya ba stratégie. Maar kijk, de God die veel strategieën heeft. Atindiki ye akende sikoyo basali ya roi bazalaka na Had hem boloko echt wana. geduwd naar een plek waar de dienaren van de Na koningen in de lingi gevangenis yango waren. mingi. Ik hou hier echt Balobi van. kokota ya koti na prison. En hoe hij in gevangenis was gekomen, Toujours na Genèse chapitre 39. in diezelfde Genesis Le 39, verset 21 lobi. in de 21ste vers. L'Éternel azalaki na ye. De Heer was met Mololo. hem. Bien-aimé, Bible lobi, l'Éternel azalaki na ye. Mijn geliefde, de Bijbel zegt dat de Heer met hem was. C'est-à-dire, ateme, nzamba ateme. Dat wil zeggen dat God maar heeft gezegd. O sambwisi Joseph, Jij hebt Jozef laten vallen. o komisi ye violé, Je hebt hem voor een verkrachter laten voorstellen. menga nzambe naza na ye. Maar ik, God, ben met hem. Obebiseli ye réputation na kati Egypte mobimba. Je hebt zijn reputatie in heel Egypte verpest. Menga nzambe naza na ye. Maar ik, God, ben met hem. Ekoti ekuna prison, akomisu mokonzi aba prisonnier. Hij is in de gevangenis, maar hij is de baas van alle Parce que gevangenen. nzambe aza na ye. Want God is met hem. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Geliefde. même na kata prison, Zelfs in de gevangenis, nzambe atikaka moto te. God laat niemand alleen. Autant que yo zebi eloko te. Al weet jij niks, Nzambe akopoursuivre yo même na kata prison. God gaat jou achterna, zelfs in de gevangenis. Alléluia. Amen. Joseph na kata prison. Jozef in de gevangenis, Autrefois, een andere keer, azalaki molimboli ya bandoto te. had hij nog geen geest van dromen. Ye azali kaka koloba ndoto na ye. Hij was alleen zijn dromen aan het vertellen. Bandeko na ye nde moto bazalaki kolimbola. En zijn broers waren de dromen aan het Mais na vertalen. kata prison, Maar in de gevangenis, nzambe abakiseli ye un plus. God Mololo. heeft nog iets gegeven. Ke! Alléluia. Amen. Na kata prison nzambe abakiseli ye un plus. God heeft hem iets gegeven in de Non gevangenis. seulement komona ndoto, Niet alleen dromen zien, mais comme interprète bandoto. maar hij kan de dromen nu ook vertalen. Mololo.
Ah, nzambe aza bien, bien God aimé. is goed, mijn geliefde. Nzambe aza bien. God is goed. Aokende malembe, Hij malembe. gaat rustig aan, rustig Bien aimé, aan. nyonso basali yo. Alles wat hij al Oya aangedaan, mabe. wat slecht is. Yeba meza wana. Weet dat er een maar Nzambe is. azokende no malembe, Maar malembe. God gaat langzaam, langzaam. Mpo na yebi nzambe oyo ya bomoi. Want ik ken deze God die in Asalaka leven na is. babruit te. Hij doet niet dingen in veel Nzambe geluid. atravaillaka na silence. God werkt in stilte. Metanga yaka kosala. Maar wanneer hij komt om Ete dingen te pasaka doen, meme ibantendement na biso bana bato. dan zorgt het er zelfs voor dat wij het niet eens kunnen zien soms. Abakiseli un plus te. Hij heeft nog iets gegeven. Molimboli ya bandoto. Hij is de vertaler van Un dromen. fois te bien aimé. En het is niet zomaar. Soka interprete ngingo. Kaka yango erataka te. En wanneer hij het vertaalt, is het ook waar. Me na kata prison kaka. Maar zelfs in de gevangenis nog steeds. Alleluia. Amen. Alimboli bakei esimbi pe kaka. Hij heeft dingen vertaald en het is gelukt wat hij heeft vertaald. Bien aimé. Hey. Zambo ya tonda bokasi nyonso. God die alle kracht heeft. Ba frère ne batekaki ye. Zijn broers hadden hem verkocht. Me okoteka ndoto te. Maar ze hebben zijn Alleluia. droom niet verkocht. Okoteka ndoto te. Ga de droom niet Ndoto verkopen. eza le style naturel. Want de droom Ndoto is eza lokwa supernatural. mopepe okosimba yango Het te. is net als de wind, je kan het niet Ndoto pakken. eza nzambe mobimba. De droom is God Azoya zelf. kosolola na moto. Hij komt praten met een Bien persoon. aimé okoki koboma te oyo nzambe Je alobi. kan niet doodmaken wat Okoki God heeft gezegd. kolongola te écriture nzambe na kati ya vie ya Je kan moto. de handschrift van God niet Okosimba weghalen te in elobeli iemands na leven. nzambe eleki makasi eleki nganga. Het woord van God heeft zoveel kracht. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Bien aimé roi akolota ndoto. De koning gaat iets dromen. Nazoyi biso mpo nzambe aya kosala bikamwa na ye bato nyonso bakozala silence bakozala na réponse te réponse ekouta epai na yo. Als God komt om iets te doen, zou niemand iets kunnen zeggen, want het antwoord zou alleen van jou kunnen komen. Halleluja. Amen. Joseph ntango abimi mpo kuna bakoki te. Jozef was naar buiten gegaan. Want Oza plus ke baastrologue ndenge oza wana lobelanga jij bent amen. meer dan astroloog. Hoe je Oza daar bent. plus Zeg ke amen. basorcier lobelanga Je bent amen. meer dan heksen. Zeg Oza amen. plus ke baméchant oyo bazoluka kopiétine yo Je bent lobelanga meer dan de amen. gemene mensen die op je hoofd willen staan. Zeg amen. Halleluja. Amen. Joseph akotelema liboso ya roi. Jozef die staat op tegenover de koning. Yebi se babi moto moko aza kuna deux fois te. Ze zeggen tegen hem, daar is iemand die nooit Interprète misliep. bandoto ya haut niveau. Hij, op hoog niveau vertaalt hij Baye dromen. kozwa Joseph. Ze komen met Jozef Liboso ya roi. tegenover de koning. Bayebisingaki yo limbolaka. Ze zeiden tegen hem, ik Tala weet dat jij ndoto na ngai vertaalt. yango oyo. Kijk, mijn droom is hier. Joseph abinga na limbolaka te. Jozef zegt, Le ik vertaal problème niet. eza na kati na nga. Maar het probleem is, Eza in na mij nzambe moko. zit er een God Oyo kotambolaka na ye. die altijd met ons Ye zal nde wandelen. molimboli na makambo nyonso. Hij vertaalt alle Ye nde dingen. molongoli na nyonso. Hij vertaalt alle dingen. Molimboli na makambo nyonso. De vertaler van alle dingen. Loba. Vertel. Nzambe onamemaka koloba. De God die ik met mijn draag zal vertellen. Hij zal Halleluja. praten. Amen. Roi bandi kopesa bandoto na De ye. koning begon dromen te Ntango vertellen. Toen asilisi. hij klaar was. Joseph ayebisi ye tous les deux wana ezolobela kaka moko. Hij zegt alle tweede dromen hebben azwi zo'n elimboli betekenis. yango wapi Hij zegt, waar heb je het na kati ya vertaald? prison In de nga azwaki gevangenis. implisi wana Had ik die nga na ontvangen? sombo ya prison te Ik ben niet nga bang na voor de sombo ya gevangenis. kosambwa te Ik ben niet bang om nga te na vallen. sombo ya kozala trahi te Ik ben niet bang om problème verraden te eza worden. ke naza na nzambe probleem is, ik ben yo met een oza na God. nzambe abomoi En die is een God in je akotia leven me na is. nyonso bakoluka Hij gaat me helpen oyo met alles bakoluka waar ze me banyata zoeken. yo Ook waar ze zoeken na om op ta je te marke staan. na nzambe de tijd die van yo God is. nde konyata bango Dat zal God et ook op c'est hun là au staan. nom de En dat Jésus zal gaan in de naam van mololo Amen. Halleluja. Amen. Apesa explication exacte. Hij geeft hem een perfecte uitleg. Abi luka moto. Hij zegt, zoek iemand Po asunga pa na solution. die jou kan helpen voor deze oplossing. Roi moni. En de koning heeft iemand gezien. Oya telemi liboso a Joseph aleki Potifar. Lobelanga amen. Degene die tegenover Jozef staat is sterker dan de Potifar. Roi Pharaon aleki Potifar. De koning Farao van toen is sterker dan de Na Potifar. bana moto moko eza na ngenge te. Het heeft geen probleem. Bakosambwisa ezaka na ngenge te aussi longtemps que tu as Dieu en toi. Ze gaan dingen proberen, maar het is geen probleem als God met jou An is. impact te. Het heeft geen kracht. Asambwaki na ndako ya officier Potifar. Hij was gevallen in het huis van de Potifar. Nazo dialoguer na roi. Maar hij heeft een dialoog met de koning. Wana ça c'est Dieu. En dat is God. Yene mutu asalaka makambo abo. Hij is degene die zulke dingen kan doen. Le verset 39 à 41. Tokoluka mutu musu te. Eza yo kaka. Ze gaan niemand anders zoeken. Het is alleen jij. Ah. Totangi na kombo na Yesu. Lees in naam van Jezus. 39. Et Pharaon dit à Joseph, puisque Dieu t'a fait connaître toutes ces choses,
il n'y a personne qui soit aussi intelligent et aussi sage que toi. Je t'établis sur ma maison et tout mon peuple obéira à tes ordres. Le trône seul m'enlèvera au-dessus de toi. Pharaon dit à Joseph, vois, je te donne les commandements de tous les pays d'Égypte. Amen. Alléluia. Mololo, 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 mololo. Pharaon lobi moto mosusu te eza kaka yo. Hij zegt, het is niemand anders, alleen jij. Na nsima na ngai eza kaka yo. Na mij is er alleen jij. Moto mosusu na Egypte awa aza te eza kaka yo. Niemand anders hier in Egypte, het is alleen jij. Oza deuxième. Jij bent de tweede. Alléluia. Amen. Na pesi yo commandement, na pesi yo bâton, na pesi yo autorité nyonso. Ik heb jou de wet gegeven, ik geef jou Ah, zelfs na de staf, kati ik ya geef jou mboka oyo alles. Egypte. In dit land van Egypte. Alléluia. Amen. Bamatisi ye na nsima bien-aimé. Ze hebben hem op laten staan. Elambo bango bapasolaki mpo na koteka En ye. het kleed die ze hadden verwoest om hem te verkopen. Lokola nzambe atiaki me aboyaki. Omdat God maar heeft gezegd en het niet Elamba accepteerde, wana ese beba. is dat we het kleed als slecht Me geworden. elambo oyo roi alatisaki Joseph o. Het kleed wat de koning Jozef deed Eza aandoen, elambo eza likolo ya babilamba is nyonso. een kleding die boven alle kleding was. Elekaki motu ya koleko ya Jacob alatisaki Die ye. was belangrijker dan wat Jacob hem aan het Joseph laten na doen. kingo na ye azalaki na wolo te. Om zijn nek had Jozef geen goud, Me alati wolo po likolo na accomplissement ya maloba na nzambe. maar hij had wel goud gedragen door het woord van God. Joseph azalaki na bage te. Jozef had geen ring, Me likolo ya ndoto alati bage. maar door de droom had Me Jozef een sikoyo ring. nazotuna wapi sikoyo koteka batekaki ye. Maar waar zijn nu de mensen die hem hebben verkocht? Joseph azotambola na toute gloire. Jozef die wandelt in alle Joseph glorie. bachange ye me mikombo. Jozef had zelfs zijn naam laten veranderen. Joseph bato tu Egypte bazofukamela ye. In heel Egypte waren mensen voor Jozef aan Zadi het buigen. Potifar na mwasi neso baza wana bakofukama po Farao lobaki tout le monde à genoux. Dat wil zeggen dat zelfs als de Potifar en zijn vrouw waren, dat Zamba die op het sana knieën moesten gaan bomoi. voor Jozef. God is in leven. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tika ba trahi yo. Laat ze jou maar verraden. Parce que na nzela ya koteka trahison eza wana. Want op de manier dat ze hem hadden verkocht was er ook verraad. Trahison eza. Verraad was Oyo bafrère ne basalaki yo wana eza trahison. wat zijn broers tegen hem hadden gedaan is verraad. Alléluia. Oyo mosa Potifar asaki wana eza trahison. Wat de vrouw van Potifar had gedaan is verraad. Lelo oyo bato bazobebisa bareputation ya bato kaka pamba ndenge wana. En het is hetzelfde hoe mensen nu elkaars Bien reputatie aimé longola verpesten. likambo ya ke opo bavandaka ndako moko likambo moto wana alobi eza ya solo. Non. Dat wil niet zeggen dat omdat iemand met jou in hetzelfde huis woont dat hij altijd de waarheid zal Prêtre aza spreken. capable ya kofonde makambo po apesa yango sens. Tala ndenge bandeko ya Joseph bakosaki tata na bango. Kijk hoe de broers van Jozef hun vader hadden Ke voorgelogen. nyama zamba nde ale Joseph talela mbane yango batimaki Ze- njoka ya ntaba. Ze zeiden tegen hem, kijk, een wild beest heeft Jozef gegeven en hadden het bloed van een geit gezet. Kovanda ndako moko elobi eloko te. Maar in hetzelfde huis wonen Moto zegt akoki niks. kozala no ndako moko me azofundele yo makambo. Maar het kan zijn dat iemand met jou in hetzelfde huis woont en Oh, hij maakt jou kwataka dingen famille moeilijk. ne alobi me oh na pe famille na it. Hij zegt, oh, dit is zijn familie, maar degene die het zegt is ook zijn familie, toch? Mwasi ya Potifar kasi Joseph azali ovanda na ndako na bango bavandaka esika moko. Ja, de vrouw van Potifar. Maar Jozef woonde in hetzelfde Nzambe huis. makambo ya minene akokisi bandoto na ye. Maar de God van grote dingen heeft zijn droom Nzambe laten alongoli gebeuren. soni nyonso epa ya Joseph. Hij heeft alle schaamte weggehaald bij Jozef. Kosambusa nyonso basambusaki Nzambe alongoli yango. En hoe hij was gevallen had hij het ook weer Nzambe weggehaald. abongisa efase bamensonge nyonso tu. En God heeft alle leugens verwijderd en Nzambe weggehaald. aretabli ye. En God heeft hem opnieuw opgebouwd. Bien-aimé toza na Nzambe oyo asaka restauration. We dienen een God die restauratie Pe doet. deuxième gloire elekaka toujours première gloire. En de tweede glorie gaat altijd over de eerste glorie. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Joseph akomi moto monene. Jozef is een groot iemand geworden. Papa, maman, dans la Genèse chapitre 45, le verset 3. 20 Genèse cycles, sili, 45. hein? 20 cycles, batekaki Joseph. Et sili, bakondi njala. De 20 stukken die hij had verkocht zijn op. En ze zijn nu weer aan het afvallen. Ze hebben honger. Njoka bazoe bate Joseph moto monene Egypte njala pe beti mboka na bango. Po ifo baya komona ke Nzambe asalaki mena makambo bango balukaki. Ze wisten niet dat er was gebeurd. En ze moesten het zelf zien. Om te zien dat God aan Maar had gezegd in wat hun hadden gezegd. Ya telemi liboso na bango. Hij stond tegenover ze. Ya zoye babango. Hij kende ze.
Maar hun kenden hem niet. Maar hij kende hun. Je moet ze ook kennen. Want ze zijn niet veranderd. Gemene mensen die veranderen niet. En zelfs hoe ze honger hadden en hun wangen zijn naar binnen gegaan. Omdat ze een slecht hart hebben. Daarom zegt de Bijbel, een slecht hart hebben dat loont niet. Ze wisten niet dat Jozef het was. Hij was helemaal veranderd, zelfs de naam en alles wat hij aan had. Ze wisten niet eens dat hij het was. Maar hij was het. Jozef kijkt naar ze. Verset 3. Joseph dit à ses frères, je suis Joseph, mon père vit-il encore? Mais ses frères ne purent lui répondre car ils étaient troublés de sa présence. Wow. Faut bazala troublé. Ze hadden een probleem. Oui, tango nzamba longola kame. Na bato bakaisi net okufa. Als God een maar zegt, kan het zelfs zijn dat mensen dat je bent overleden. De mensen die jou hebben overkocht. Die zelfs jou hebben voorgelogen. Die jou zelfs hebben laten vallen. Die jouw reputatie hebben verpest. Wanneer ze zien dat jouw uiterlijk is veranderd, hebben ze niks meer om te zeggen. Joseph a dit, je suis Joseph. Jozef zegt, ik ben Jozef. Tata nanga Jacob azali. Mijn vader Jacob, hij is er. Maar een manier om te antwoorden hadden ze niet. Een manier om te antwoorden was er niet. Ze hadden een probleem in zich. Wij hebben hem verkocht. En ze hebben 2 keer voor hem geknield zoals de droom zei, maar ze wisten niet, oh, hij was het. Halleluja. Amen. Joseph a dit bango na Genèse chapitre 50 le verset 20. In Genesis 50 zegt Jozef, jullie wilden het slecht doen tegen mij, maar de Heer heeft het omgedraaid naar iets goeds. Hij heeft het omgedraaid naar iets goeds. En dus wij bedienen een God die wanneer ze slecht hebben gedaan, dat hij het goed gaat veranderen. Jullie wilden mij verkeerd doen, zei Jozef. Maar God heeft het omgedraaid naar iets goeds. Daarom geef ik jullie nu dingen zodat jullie voor jullie zelf kunnen zorgen in dit land. En zijn familie was gekomen door Jozef in Egypte. Amen. Amen. Alleluia. Amen. God is God. Alléluia. Amen. Est-ce que message est okota? Is de boodschap dooraan? Message est okota. De boodschap. Tika nzamba lola ameka kosunga. Tika nzamba lola abunda. Pona tina na vie na yo. Achaka ba me na ba nyonso to bazoluka po disparaître na sena moyo. Laat de Heer altijd opstaan voor jou en laat hij de maar zetten voor de personen die wil dat jij verdwijnt. Jezus was zelfs verkocht. Jésus bateka ye na 30 pièces d'argent. En Jezus was verkocht voor 30 stukken geld. Judas had hem verkocht. Humiliation Jésus aye biango. Hij was heel erg vernederd, Jezus. Ze hebben hem geslagen. Ze hebben zijn kleding gepakt. Ze hebben hem uitgepakt voor iets geks. Ze hebben hem aan het kruis genageld. Ze hebben hem zelfs opgehangen aan het kruis. Maar hij zei tegen zijn ik ga verkocht worden. Maar na mijn dood, na 3 dagen, ga ik weer opstaan. Dat wil zeggen het verkocht zijn. En het verraad. En de vernedering gaat geen impact hebben. Want ik zal weer opstaan. Halleluja. Amen. Nani mokonzi? Jezus. Judas ateki mokonzi. Judas heeft de koning verkocht. Maar God zei, je gaat dat geld niet eten. Halleluja. God zegt, je gaat er niks mee doen. Jezus zei, ik ga, maar het zou heel zielig zijn voor de persoon die mij verkocht. Het zou beter zijn als hij niet eens zou geboren zijn. Dus dat wil zeggen dat er al slechte dingen over hem waren uitgesproken. Hij heeft dat geld nooit gebruikt. Hij heeft zichzelf opgehangen. En hij is overleden tegenover de koning. Halleluja. Mais Jésus,
Maar Jezus, nadat hij was gevallen, ze hadden hem ook van het kruis afgehaald. Ze hebben hem begraven. Eerste dag was voorbij. Tweede dag was voorbij. Maar op de derde dag. Troisième jour. Op de derde dag. Mais troisième jour. Maar op de derde dag. Tombe sa vide. Is het graf leeg. Jésus est ressuscité. Jezus is opgestaan. Bien-aimé na tuozo paste nango. En hoe jij nu gaat. God maar na onyoso banguna basali yo. Alles wat de vader heeft gedaan. Waar dood was dat opstanding zeg maar brengen. Dat je uit de put gehaald wordt. God is in leven. Die de koning Jezus had laten opstaan. Wij lopen ook met die Jezus. Er mag ook opstanding in onze leven zijn. In de naam van Jezus Christus. Van Jezus Christus. Ze hebben hem verkocht. Als iemand jou zomaar heeft verkocht, laat diegene jou verkopen. Want het gaat toch niet werken. God gaat komen. Amen. Amen. N'est-ce pas Psaume chapitre 34 verset 20 elobi malheur yaka souvent na ba boba ina nzambe mais l'Éternel a délivré kabango kaka. In Psalmen staat geschreven dat er altijd slechte dingen gebeuren aan degenen die de Heer vertrouwen. Maar de Heer zal ze altijd bevrijden uit de situaties. Ze hebben Daniel verkocht. Ze waren hem aan het zoeken zodat hij in het leeuwenkuil kan gaan. Maar hij is gekomen en ze zeiden. We hebben hem gepakt. Hij bidt 3 keer per dag. Ze weten de rooster zelfs. Zij weten het zelfs. Ze gaan met hem mee zodat hij in de leeuwenkuil kan gaan. Hij is ook in de leeuwenkuil geweest. Maar de leeuw heeft niks gedaan. Halleluja. Amen. Laat hem maar gaan. Leeuw gaat mij niet eten. Want in mijn leven zijn we met de leeuw van Juda. Amen. Laten ze jou maar verkopen net zoals ze Meshach hadden verkocht. Laten ze jou maar verkopen. Ga maar in het vuur. Maar de 4e persoon gaat zich manifesteren. Amen. 4e persoon gaat ook uit het vuur komen. De broer van Jozef is echt zielig. Omdat ze hem hebben verkocht, hebben ze juist zijn opstanding laten doen. Ze wisten niet dat hij ging naar het weg van glorie. Jij zal glorieus zijn. Jij gaat de overwinning meebrengen. God is in leven. Die pijn gaat jou ophemelen. Het gaat grootheid brengen. Die pijn gaat superioriteit naar jou brengen. Je gaat regeren. Je gaat schijnen. Omdat God met jou is. Halleluja. Amen. God is goed. Deuxième point. Tweede punt. Point P à souk. Laatste punt ook. Nabitumba. In gevecht. 1 Samuel chapitre 23, les versets 25 à 26 et Kesani na verset 27 à 28. Wana David. 1 Samuel 22, 3. Et puis Genèse chapitre 31, les versets 22 à 24. Wana Jacob. Après Actes des Apôtres chapitre 28, les versets 3 à 6. Paul. Bitumba. Gevecht. Bitumba. Gevecht. David a sali Saul de l'autre côté. David heeft Saul niks aangedaan. David a zo sunga Saul mikolo nyonso. David helpt Saul elke dag. David a zo remporté victoire pour Saul. David zorgt ervoor dat de overwinning bij Saul komt. Halleluja. Amen. Mosali moko ya bien fidèle pe capable pon kola lingaka bato bazala fidèle pe capable. Toutes les qualités mi baleo anaza nango David. David was capabel en hij was ook nog eens trouw. Alléluia. Amen. Mais Saul amoni ennemi na ye kaka David. Maar Saul zag alleen als een vijand David. Alléluia. Amen. David amoni ke moyen te tikana mi kimela nanga.
Hij zei, David dacht, er is geen manier meer voor mij om hier te Bien-aimé blijven. David a kimi na ye. David is weggegaan, hij is Mais gevlucht. malgré kimi. Maar ondanks dat hij is gevlucht, Moto wana Saulo azolanda ye kaka. Saul zit hem nog steeds achteraan. Bien-aimé eza na bato baza na esprit ya poursuite. Er zijn mensen die een geest hebben om je Awa eza achteraan te esprit ya zitten. combat ya poursuite. Dit is een geest van gevecht en om Na achterna vie, zitting. il faut te bakate toza na ba poursuiteur. Er zijn mensen die ons altijd achterna zitten. Bato balandaka bato. Mensen die mensen volgen Po asalo mabe kaka. om jou verkeerd te doen. Kolukaka lukaka. Ze zoeken jou, ze Na zoeken. sima na yo. Maar ze zoeken jou maar. Opportunité nini ekosalema. Welke kans kan ik hebben Pona destabiliser ye. om hem te laten vallen? Opportunité nini ekona kozwa. Welke kans kan ik Pona pakken boma ye. om hem te vermoorden? Opportunité nini nakozwa. Welke kans kan ik pakken Pona bebisa vie na ye. om zijn leven te Toza verpesten? na bango pe esprit ezosala makasi bien-aimé. We hebben zulke mensen en die Tango geest zo werkt. prier meme na ndako bebisaka bato balandaka bato. Wanneer je bidt in je Bebisaka. huis, verwoest de mensen die jou achterna zitten. Alléluia. Amen. Saul apesi commission na bato nyonso. Boluka place nini ya batami David. Saul heeft de opdracht gegeven aan iedereen en hij zei, zoek waar David is. Yo yebaka te basi batiela yo ba commission. Weet je- Basi batiela yo bato na ba mission bakolanda ko de gauche. Babenga bango ba déter. Wist je niet dat er mensen zijn die jou achterna zitten? Dat ze op missie zijn gestuurd om jou achterna te zitten. Alléluia. Amen. Baye koyebisa ye balobi David aza place bo. Ze zeggen tegen hem, David die is hier. Saul azwi bato na ye nyonso tu ya makasi babandi kolanda David. Saul is met al zijn sterke mannen gegaan achterna, David achterna gaan zitten. Alléluia. Amen. Babandi kolanda David. Ze beginnen David achterna te gaan. David na montagne mosusu. David is op een andere berg. Saul pe na montagne mosusu. Saul ook op een andere berg. Verset 25 à 26. Totang na kombo na Yesu. Amen. Saül partit avec ses gens à la recherche de David et on l'en informa David qui descendit les rochers et resta dans le désert de Maon. Saül ayant appris poursuivit David au désert de Maon. Saül marchait d'un côté de la montagne et David avec ses gens de l'autre côté de la montagne. David fuyait précipitamment pour échapper à Saül, mais déjà Saül et ses gens entouraient David et les siens pour s'emparer d'eux. Alléluia. Amen. David abandi kopota mbangu. David was snel aan het gaan. Bango pe Saul koto kuna bakateli ye. En Saul had zijn weg eigenlijk Ezana bato afgesneden. bakatela ko corne yo e bakate. Er zijn mensen die al zijn aan het afsnijden, je hebt het niet eens Kaba door. corne na bango ezala ni l'essence fait au nom de Jésus. Laat alles wat ze doen niet werken in Jezus' naam. Bakateli ye kote mosusu. Ze zijn hem van de andere kant ook gekomen. Balobi ke aya me bakuti ye. Ze zeiden, maar ze hebben hem nu gevonden. Ba sekle ye. Ze hebben hem omsingeld. David encerclé. David omsingeld. C'est-à-dire, Dat wil zeggen, ba atteindre ye. ze hebben hem gepakt. Atteindre. Atteindre. O swingait. Je hebt hem gepakt. O monique o réussir. Je hebt gepakt, je hebt me gepakt. O ratenga. Maar je kan mij niet pakken. Na o loupé yo. Ik ga ontsnappen aan Po jou. menzamba ko tiango. Want God gaat het laten doen. Nzamba ko longola me ya Saul. God gaat de maar van Kolo Saul me halen. azana bomoy. Van de maar is in leven. Me Saul atteindre ye. Maar Saul had hem te kolongola pakken. me wana. Maar die maar Parce gaat que God yende weghalen. kolo me. Want hij is de God die maar Le heeft verset gemaakt. 27 à 28 akolongola yango. Pa longoli yango. Hij Na gaat het kombo na weghalen. Yesu. Amen. Asa atteindre yo. Saul baze belé lelo na sa moy. Er zijn heel veel Sauls nu in de wereld. Lorsqu'un messager vint dire à Saül, Donc c'est-à-dire baradian. à toi de venir car les Philistins ont fait invasion dans les pays. Mais Saül cessa de poursuivre David et il s'en alla retourna pour aller à la rencontre des Philistins. C'est pourquoi l'on appela ces lieux Sela Ama Mashlekot. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mololo. Wow. David a sepeli habito encerclé yo. Ze hebben David omsingeld. To reçu mission. We hebben onze missie behaald. Yo yo te.
Maar jij bent het nu toch? God zegt nee, ik ben de baas die ma zegt. David. Zien jullie David? Jullie hebben hem omsingeld. Maar ik heb iemand gestuurd. Ik heb iemand gestuurd. Laat iedereen die jou heeft omsingeld. De mensen die jou hebben omsingeld. Die jou al zien in verver. Ze denken zelfs dat ze jou hebben aangehaald. Laat de Heer jou helpen. Voor alles wat ze hebben gedaan. Dat ze een berichten van het slechte nieuws mogen ontvangen. Halleluja. Potango message wana yalobi tika David nano kuna ezoyinda. Hij zegt laat David even met rust. Het is erg aan het worden daar. Egyptenaren zijn naar binnen gevallen. Je moet komen. Hoe ga je dat kunnen uitleggen? Iemand die je al hebt ontsingeld. In de plaats van dat ze hem pakken en gaan. Hebben ze hem gelaten. Laat de hand van de Heer het werk doen in jouw leven. Degenen die je achterna hebben gezet, dat ze jou laten in de naam van de Heer Jezus. Degenen die je omsingelen, laat ze je laten in de naam van de Heer Jezus. Halleluja. Amen. Ze zijn teruggegaan en hebben hem gelaten. Dus dat wil zeggen dat ze David niet meer hebben kunnen pakken. En hoe hij ook was gegaan in strijd, had het niet gehaald. Ze had nooit mogen overwinnen. Dat ze geen enkele dag mogen overwinnen. Al mogen voegen ze vast houden, dat ze jou los mogen laten. Intervention divine ekita na bomoi na yo. Ekita na badescendant na yo. Ekita na ndako na yo. Ekita na couple na yo. Au nom de Jésus, mololo. Wow, hallelujah. Hey! Bakoki ko envelope yo me lokuta sangwe koya. Ze kunnen dingen doen om jou te omsingelen, maar er gaat iets anders komen. God gaat zijn nieuws brengen. Het slechte wat ze bij jou wouden doen, gaat bij hun zelf komen. Amen. God is goed, geliefde. Ze hebben David niet kunnen pakken. Zoals ze David nooit hebben kunnen pakken, dat ze jou ook nooit kunnen pakken. Want in ons hebben we iemand die vecht. De Bijbel noemt hem Jehovah Sabaoth, de God van de legers. Hij weet echt hoe hij moet vechten voor onze levens. Hij heeft ons gepakt. We zullen ontsnappen aan hun ogen. Ze gaan ons missen en ze gaan ons altijd blijven missen zolang we leven. Laban ging Jacob achterna. Pendant 7 jours. 7 dagen lang. Slechte mensen dragen echt een slechte vrucht met zich mee. Je kan zien dat ze iets slechts hebben gedaan en ze volgen maar voor jaren. Wanneer je ook met God wandelt, wees op je hoede, want de tijd is slecht geworden. Jacob gaat, maar hij weet niet achter zich. Is Laban en zijn kliek hem achterna aan het gaan. 7 dagen lang. Voor Jacob was het 7 dagen. Je weet niet hoe lang mensen jou soms achterna zitten. Ça fait combien de années? Ça fait combien de mois? Ça fait combien de semaines? Ça fait combien de jours? Soms weet je zelf ook niet hoe lang mensen jou achterna zitten, of het weken, dagen, uren is. Genèse chapitre 31, le verset 22. Bien-aimé, à juillet. Ze hebben hem gepakt. À Samonier. Ze hebben hem al gezien. Laban a moni Jacob. Laban heeft Jacob gezien. Verset 24. 24. À Samonier. Ze hebben hem al gezien.
Mais Dieu apparut la nuit en songe à Zongela Laban. Isus. Mais Dieu apparut la nuit en songe à Laban, l'araméen, et lui dit, garde-toi de parler à Jacob ni en bien ni en mal. Mololo, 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 mololo. Wow. Bakomona na bango. Ze gaan het misschien zien, Me bakosimbote. maar ze gaan jou niet kunnen pakken. Bakokoma place yo zali. Ze kunnen zelfs op de plek komen waar Me jij baza bent, neloko koloba note. maar ze hebben niks tegen jou te Parce que vertellen. menace ya Nzambe koya. Omdat de dreiging van God er ook Laban aankomt. na sa moni ye. Laban heeft hem al gezien, Jacob. Asatali ye. Hij heeft hem al gezien. Me na butu. Maar in de nacht, Nzambe a Jacob. de God van Jacob Akomenace Laban. gaat Jacob Kom Laban mekate. bedreigen. Niks doen. Ni na bien. Niet goed. Ni na mal. Ook geen foute dingen. Omeka na ye te. Niks proberen. Aza na alliance na Hij ngai. heeft een pad met Nasala mij. alliance na batata na ye. Ik heb een verbond met zijn Nazotambola ouders. pe na ye. En ik wandel ook met hem. De génération en génération. Generatie tot Ce n'est pas generatie. yo Laban ndo koki koya kolongola alliance oyo. Jij bent niet degene die dit verbond kan weghalen, Laban. Omeka kutu te. Dus niet eens proberen. Alléluia. Amen. C'est pour cela Laban a kotelema koloba na Jacob. Dat is wanneer Jacob opstaat en gaat naar Loboko Jacob. na ngai eza na nguya ya kosala mabe. Hij zegt, mijn hand heeft de kracht om Me na slechte butu dingen na te doen. lelo. Maar in deze nacht Nzambe no atelemeli ngai. is jouw God tegenover mij gekomen. Abikomeka te. heeft gezegd, niet proberen. Amenase na Nzambe landa bapusiter na yo Volgens de nyonso. bedreiging van God, Nakombo na nguya na kolo Yesu. aangaan. Butu ya lelo bakolala te. Vannacht zullen ze niet Nzambe slapen. akotelemela moko na moko. God gaat opstaan tegen een voor Olingi osala nini na mwana ngai. Wat wil je doen met mijn Nzambe kind? akoloba. God gaat spreken. Tika mete. Laat hem. Tika Cécile. Tika papa Willy. Tika papa Esaïe. Amen. Tika mama Brigitte. Laat ze Nzambe allemaal. akotelema. God gaat opstaan. Akoloba. Hij gaat zeggen. Tika Monia. Tika mama Evia. Halleluja mololo. Wow. Akoloba. Hij gaat spreken. Tika bango. En hij gaat zeggen, laat ze. Bakota kesika alliance na ngeza. Ze zijn in mijn verbond. Kosimba bango te. Raak ze niet aan. Pomene na za fondement ya Sion. Want ik ben het fundament van Namonaka bango Sion. tango bakotaka. En ik zie ze wanneer ze Namonaka tango binnenkomen. batumbaka mbeka. En ik zie wanneer ze E alliance wana overopnemen. na En ngai. het verbond dat ze hebben Eza met na mij kati esika wana. is daar met hun. Kosimba bango te. Raak ze niet aan. Soko tye tembe. Als je het probeert, Okomona ngo zal je mololo. het zelf zien. Halleluja. Kura bashatariman. Halleluja. Bien-aimé atiki ye. Geliefde, hij heeft hem gelaten. C'est alors Jacob akena ye. Zo is Jacob gegaan. Nana zolanda yo. Wie zit jou achterna? Nana zolanda yo. Wie zit jou achterna? Nana zolanda bakitani na yo. Wie zit jou Nana nakomelingen zo na? poursuivre bango. Wie zit hun achterna? Mais puissante en Nzambe. De krachtige hand van Oyo God. leki me ya ba Laban. De hand van Laban Dimanche ya ba boven gaat. méchant Laban. En zoals de Oyo mensen van balanda Laban. kabato. Die mensen achterna Tika me na zitten. Nzambe saisir. Mogen de hand van God hun Tika me na grijpen. Nzambe écraser. En hun Tika verwoesten. me na Nzambe détruire. En de hand van Tika God me hun na Nzambe verwoesten. sala sans effet. En dat het niet Na mag ba gebeuren. force na bango nyonso. Ja, al hun Et krachten. c'est là au nom de Jésus En dat in de naam mololo. van Jezus. Halleluja. Oluki kere no ya zana Nzambe. Oluki kere na Nzambe. Als je oorlog zoekt met iemand die met God is, zoek je oorlog met Oluki God. komba na oya zana Nzambe. Okobunda na Nzambe na bomoy. Als je wil vechten met iemand die met Maniseta God is. rekori ya basaka. Vecht je met God. Alléluia. Amen. Ze noemen hem Sabaoth. De God van de legers. Daarom zegt de Bijbel. Zit rustig. God gaat voor jou vechten. In de naam van Jezus. Je zoekt een Oluki gevecht. bataille. Je zoekt een Na gevecht. oya zana Nzambe. Met iemand die met Nzambe God is. kolanda yo. God gaat jou C'est pour cela achterna. David alobaki. Dat is waarom David Nzambe zegt. landelanga bato God bazolandanga. gaat deze mensen achterna die mij Bebisa bao achterna zitten. bazoluka kobebisa ngai. Verwoesten die mij willen verwoesten. Halleluja. Amen. Zingela baoyo bazosingela nga. Omsingel de mensen die mij willen omsingelen. Halleluja. Amen. Soko luki komba no aza na Nzambe. Als je een oorlog zit met Nzambe iemand die met azoloba God te is. toza lokwa primaire ya lisu na ye. God zegt dat hij ziet ons wanneer hij knippert. Nana sa mona primaire ya miso ya Nzambe. Ik ben er wanneer God knippert. Okutanaka na Nzambe. Je ziet God. Halleluja. Amen.
totuna Pharaon akoyebisa biso. Vraag maar aan Farao, hij gaat het ons vertellen. Hoe hij het volk van God achterna zat. Hij was er altijd achterna aan het gaan. Hij dacht omdat Mozes was overgestoken dat hij dat ook gaat doen. Maar er is geen weg voor de mensen die jou achteraan zitten. Er zijn geen mensen die... Er is geen weg voor Er is geen weg voor de mensen die jouw kleinkinderen achter zitten. Er is geen weg voor hen. Wanneer ze komen. Chapitre 14, le verset 27 en Exodus 14 zegt het. Ze beginnen zwarte te voelen in een gevecht. Dat God is aan het vechten. Laten we vluchten. Le verset 27 lobi en dan vers 27 zegt maar. Maar de Heer had ze gegrepen. En hij heeft met ze gewerkt in het meer. Amen. Er was niemand die was ontsnapt. Geen één. En in vers 30 zegt het. In de ochtend zijn ze naar Leken aan het kijken daar. Zie je de mensen die met oorlog met jou zoeken? Ze zijn sterk in de nacht. Maar ze zijn niet eens... Nu met hun ruiters gaan ze proberen. Maar het is niet hun domein. Het is ook niet van mij. Het is voor hunzelf. En hun nakomelingen. In de naam van Heer Jezus Christus. Je ziet de put die ze voor jou hebben voorbereid. Is niet voor mij. Is ook niet voor jou. Maar is voor hun zelf. Halleluja. Amen. Alle monden die gaan spreken om slechte dingen op je uit te spreken. God gaat opstaan. En hij gaat zeggen dat slechte dingen niet kunnen gebeuren in de familie van God. Dat God voor jou mag vechten. Dat God voor jou doet overwinnen. In de naam van Jezus. In de naam van Jezus. Zelfs degene die je kent en die je niet kent. En God zijn achternaam mag zitten. Vanavond. Dat God jou overwinning mag geven. In de naam van Jezus. Amen. Dat God jou doet overwinnen. Dat God jou doet overwinnen. Dat God jou doet overwinnen. In elk gevecht. Dat hij jou de overwinning mag geven. In elk gevecht. In de naam van Heer Jezus Christus. Halleluja. Dat hij voor jou mag vechten. Dat hij voor jou mag vechten. Wie zit jou achterna? Wie zit jou achterna? Salomon was niet vervuld. Hij had een feest gegeven. En hij was vernederd. Dat zijn de dingen van God. Want de koninkrijk was niet van Salomo. En degene die van Salomo achterna zit, was klaar. Halleluja. Amen. Ze waren gevallen. Laat alle mensen die achterna zitten vallen. Zodat ze kunnen zeggen dat er God die leven is. Halleluja. Amen. Wie zegt slechte dingen over jou? Welke stem heeft hij? Als hij onder het water is, dan neem je de koning is over het water. Al is hij in de wind. Je bent met de God die de wind heeft gecreëerd. Als hij in het zand is, God die heeft alles al gecreëerd. Al is hij in een put, God heeft de put gecreëerd. Halleluja. Amen. Waar is hij? Waar is hij? Dat de God hem mag zoeken. Deze dag. Dat wij mogen horen. In de naam van Jezus. Amen. Halleluja. Nana sabeti mbandi. Les javelots, les flèches. Nana sabeti. Wie stuurt dingen? Esimbi wapi. En waar kan het lukken? In het lichaam. Na ame. In de geest. Bisonyo sotozo tanga Psaume chapitre 124 le verset 7 à 8. Flèche esimbi. Pamba. De dingen gaan niet lukken. Psaume chapitre 124 le verset 7 à 8. Tokomi. Bien aimé, tombe la mongongo parce que zali verset qui toque.
Psalm 124, 7 tot 8. Nebite flèche ni ne zuyo. Ik weet niet wat jou misschien heeft Flèche geraakt. batindi na mosika nebite so zui mwana na yo. So ke zui to koko na yo. So zui to mwasi to mobali na yo. Ik weet niet of het jouw Nee, familie niet. heeft geraakt of jouw kinderen. Asa moni ke flèche nemi amoni déjà que flèche ngo simbi. A c'est la bombe à retardement pour exploser. De vijand ziet al dat hun bom niet heeft gewerkt. Maar 1 2 3 OK. Aha. Mololo. wow. Alléluia. Amen. Hey! Balandi Paul. Ze gingen Paulus achterna. Babeti balapide. En ze hebben geslagen, maar ze hebben hem niet geraakt. Chauffeur na prière à la mouki. Maar hij was opgestaan in On a gebed. promesse en Zambie. Dat is het belofte Nyonso van God. bakotinda, tjabo. Alles wat ze Topezango. jou sturen, schud het af. Topezango. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Basisi kobeta bo babi abi kitolanda ye. Hij is klaar met hem slaan. Ze zeggen, oh, hij is opgestaan. We gaan Barete hem achterna. We zijn hem weer ye. gepakt. Topezango. Schud het af. Topezango. We schudden het af. Bazoganga. Oh, akufa. Ze schreeuwen, laat hem sterven, laat hem sterven. Pezango. Schud het af. Topezango. Schud het af. Halleluja. Amen. Paul enchaîné ye. Paulus was in kettingen. Loba, topeze. We schudden af. Topezango. We schudden af. Babando bete shikote 39 ufimbo. Ze beginnen 39 keer te zweven. Pezango. Zwepen. Hij schudt het af. Pezango. Schud het af. Pezango. Schud het La af. parole de Dieu c'est l'esprit. Het Mais woord c'est la van God vie is bien geest. aimé. En het is het Alléluia. leven. Amen. A pezango. Hij schudt het af. Elongwe bato. ging Et comme un naufrage. Lobe loko onso bakotindela ngai. Alles wat ze Na sturen. pezango. Ik schud het af. Na pezango. Ik schud het af. Naufrage bo waya. Esimbi Paul te. Ze hebben, het is niet gelukt. Elongwe na biloko babito tindele nyama. Laten we hem een dier sturen. Alléluia. Amen. Batindele vipere. En ze hebben hem Batindele vipere. een slang gestuurd. A saisi Paul. En die slang Loba heeft bo Paulus saisi gepakt. ngai. Maar ze kunnen mij Bosise. pakken. Laat hem Bo dingen si doen. sengate. Bozo mbata na makila Yesu. Jullie zullen een klap krijgen voor het bloed Halleluja. van Jezus. Paul a secoué ango. Want Paulus had het Ba afgeschud. barbare ba ozelo. De barbaren waren aan Ba het barbare wachten. ba ozelanga. De barbaren zijn Ba op mij aan het bimoto ya zo wachten. ya kokufa. Ze zeggen, deze persoon gaat Mo sterven. sibite. Een Loba gelijke to dood. pezango. Maar we schudden het af. Bien aimé loba omoni sko mo sibite ndenge sabatre na bino. Je ziet hoe de dood zomaar aan jou wil Ezongeli komen. bino moko. En het gaat naar hun zelf toe. Alléluia. Alléluia. Amen. Paul a pesé. Paulus schudt het af. A secoué. En hij schudt het af. A boki ango na moto. Hij gooit het in het vuur. Ya, le verset 6. Ba barba ba mondi boy. Barbaren Ba changer langage. Ze zijn anders gaan Ba praten. changer langage. Tango anders mama gaan bita praten. zo tanga ngo to zo telema to tuta makolo. To zo bondele longo. Na het gebed gaan we opstaan en bidden. Ces gens s'attendaient à les voir enfler ou tomber morts subitement. Mais après avoir longtemps entendu, voyant qu'il ne lui arrivait aucun mal, ils changèrent d'avis et dirent que c'était un Dieu. Mololo. Tuta makolo. Alléluia. Banda kobondela. Tuta makolo. Banda kobondela. Tuta makolo. Banda kobondela. Tuta makolo.